opvolger van Jardim staat al klaar. Dat meldt de Extra vandaag, want door directeur José Jardim, die is eind juni opgestapt om daarna als financieel-economisch directeur van de Centrale Bank, om daarna meteen directeur van de Banco di Caribe te worden. Maar volgens informatie van de Extra is er al een mogelijke nieuwe kandidaat. Het gaat om een Curaçaoenaar die al geruime tijd in Nederland woont en onlangs zijn functie heeft neergelegd bij een prominente Amerikaanse financiële instelling in Amsterdam. En dat deed hij enkele dagen voordat het ontslag van Jardim officieel bekend werd gemaakt. En dat is opmerkelijk, schrijft de krant, omdat de ministers van Financiën van Curaçao en Sint Maarten daarvan niet op de hoogte waren. Maar het lijkt erop dat er dus al een heel proces was om te zorgen dat er een opvolger komt van Jardim. De centrale bank wil ook zo snel mogelijk continuïteit weer hebben op die positie. Dus dit is naar alle waarschijnlijkheid zo dat deze persoon binnen afzienbare tijd naar Curaçao komt om Jardim op te volgen.